tegenstand bomenkap. Met Valentijn samen van de Rouge. Het is vandaag 20 november, dit is het Pelemaasjournaal. In 2020 slaat ook in de gemeente Venray de bevolkingskrimp toe. De komende 5 jaar zal het inwoneraantal nog licht groeien naar ruim 43.200 inwoners. Daarna treedt er langzaam een daling in. Het gaat aanvankelijk mondjesmaat met een afname van zo'n 20 inwoners per jaar. Onderzoeksbureau Pronexis voorspelt dat Venray over 20 jaar 42.773 bewoners telt. Opvallend is dat de dorpen tegen de trend in blijven doorgroeien, terwijl in Venray de bevolkingsafname sneller doorzet. Die afname wordt vooral veroorzaakt door de leegloop in de 2 grootste wijken Brukske en Landweert. Nu de bomenkap van 850 bomen sinds enkele weken van start is gegaan, zien steeds meer bewoners de gevolgen en ontstaat er bij sommige bewoners verontwaardiging. Een van de tegenstanders is Joof Theeuwen, die niet inziet waarom deze massale kap noodzakelijk is. Joof verbaasde zich vorige week toen hij merktekens op 9 eiken zag staan op de Spralandweg in Oostrum. Theeuwen heeft jarenlang in het bestuur van de bossen in de gemeente gezeten en zit in de beheerderscommissie van het Limburgs Landschap. Met zijn kennis bekeek hij de gemerkte laan en kwam tot de conclusie dat de bomen die op de zwarte lijst staan gewoon gezond zijn. Hij snapt dan ook niet de noodzaak van de kap van de bomen in deze laan, die bovendien een belangrijke functie hebben. Die lanenstructuur die is heel erg belangrijk voor vleermuizen, met name die juist zich oriënteren op die bomen en gaan zo het landschap rond en die zullen nooit een akker overvliegen. Want dan hebben ze eigenlijk geen enkele oriëntatie meer. Dus dat is heel belangrijk. En als ik dan nou zie dat hier kerngezonde bomen staan die eruit moeten omdat er een ribbeltje in de weg zit of nog niet eens is altijd een ribbeltje in de weg. Ik denk hij is misschien iets schever. Er zit misschien wel een blaadje of een tak aan de verkeerde kant, dat zou best kunnen. Maar ik denk als we over 10 jaar zijn dat er nog niks aan de hand mee is. Daarbij gaan we kerngezonde bomen rooien. En terwijl er in de bossen, er gaan echt op dit ogenblik op de zandgronden, gaan duizenden inheemse eiken gaan dood. Dus we zijn echt aan het praktiseren en aan het kijken van hoe kunnen we dat oplossen, dat probleem. En ondertussen gaan hier de levende, goede, gezonde bomen, die nog wel aan de mineralen kunnen komen, die gaan dood. En dat vind ik echt heel vreselijk. Theeuwen begrijpt dat er bezuinigd moet worden en dat de zieke bomen moeten wijken. Maar hij vraagt zich af of de kap van gezonde bomen daadwerkelijk ook een bezuiniging van €73.000 gaat opleveren. We hebben hier een aantal eiken staan en als je die laat staan, ik denk dat er over 10 jaar dat die er net zo mooi bij staan als nou. En dat je daar dus eigenlijk heel weinig aan hoeft te doen. Het opdrukprobleem, of je er nou 5 uithaalt, ik denk niet dat dat het probleem oplost. We zullen straks nog een andere locatie misschien gaan bekijken, daar staan er 60, maar er staan er in totaal misschien 400. Dus als je er daar 60 van weghaalt, zal het probleem niet over zijn. Joof Theeuwen heeft nu onder andere het college, de politieke partijen en de dorpsraden van Oostrum en Oerlo benaderd. Hij hoopt dat meer mensen in opstand gaan komen tegen deze plannen om de kap van gezonde bomen uiteindelijk te voorkomen. Nou, ik zou graag willen dat die bomen blijven staan en dat we er gewoon nog tientallen jaren van kunnen genieten. Deze bomen hebben een leeftijd van 70 jaar, denk ik. Dus we hebben 70 jaar gekoesterd en daarvoor gezorgd. En nou in één keer is dat niet meer nodig blijkbaar. Ik vind het jammer. Het zou ook een verarming van ons landschap zijn. En Venray bloeit, maar ja, op het moment is het meer Venray bloed, vind ik. Er zijn 86 basisschoolleerlingen uit Venray die niet in de eigen gemeente naar school gaan. De grootste groep vormen de 36 kinderen die de islamitische basisschool in Helmond bezoeken. Daarnaast zijn er 16 kinderen uit Smakt die dagelijks de provinciegrens oversteken om de Sint-Jozefschool in Holthees te bezoeken. Het kleinste dorp Smakt heeft nooit een eigen basisschool gehad. Het lijkt misschien nog wat ver weg, maar de organisatie is al druk bezig met het samenstellen van de Rouge. En omdat die aankomend jaar op 14 februari valt, wordt een speciale Valentijnsrouge georganiseerd. En we hadden zoiets, dat moeten we eens doen. We hebben een geweldig podium, we hebben een glijbaan, een zwembad. Er staan duizenden mensen en wij willen dit jaar voor iemand
zijn droom waarmaken. En zijn droom om zijn liefde te verklaren, iemand te vragen om de rest van het leven mee te delen. Het kan heel veelzijdig zijn als men met de romantiek en de liefde te maken heeft. Want wat zou je nog meer willen boven op die steiger staan, bij die glijbaan. En dan komt er iemand gaat je verrassen. En wij gaan als commissie zorgen dat dat allemaal geregeld gaat worden. Iedereen die een idee heeft, kan dit sturen naar roets@pielhaas.nl. Uiteindelijk wordt 1 persoon gekozen die zijn of haar grote liefde mag gaan verrassen. De Roets is al een aantal jaar een vast begrip in Venray. Dit jaar zijn er enkele veranderingen op het Schouwburgplein. En wat we hier gaan veranderen is toch meer zicht voor iedereen die er is, omdat het helemaal vol staat. En de tent bijvoorbeeld gaat aan de voor- en aan de zijkant helemaal open, zodat je van alle kanten het podium kunt zien en nog meer mee kunt genieten van die geweldige happening die de Roets hier is. En wordt de Roets ieder jaar nog steeds groter? Ja, op dit moment groeit het nog steeds. En dat zien we met name op de Grote Markt, waar we nog wel wat plek hebben. Daar komen we op een gegeven moment ook aan het maximum zitten, maar dan hebben we toch alweer plannetjes om te kijken hoe je dat nog verder kunt gaan uitbreiden. Alhoewel ik denk met een 10.000 mensen dat we echt aan het maximum zitten wat hier naartoe komt op die zaterdag, want we houden het lokaal, regionaal. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het af tot zo'n 2 graden. Aan de grond kan er vorst ontstaan. Morgen overdag blijft het droog en er is veel bewolking. Tijdens enkele zonnige perioden wordt het maximaal 9 graden. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot morgen.